Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe video. Normaal gezien ging ik vandaag voor jullie een nieuwe vlog opnemen tijdens een shoot. Maar het weer dacht daar een beetje anders over. Ik heb gisteren een vraagsticker nog gepost op Instagram en ik heb superveel leuke ideetjes binnengekregen voor een nieuwe video. En een van de ideetjes die toch een aantal keer terugkwam was een video over tips om video's te editen. Ik ben absoluut geen expert. Ik ben helemaal nog niet zo ver gevorderd in video. Maar ik hoop dat ik met deze simpele tips toch zo een eerste opstapje kan geven voor mensen die ook graag willen beginnen met video. Ik werk trouwens met Premiere Pro, dus mijn tips zijn ook, tot zover ik weet, enkel toepasselijk op Premiere Pro. Ik ben totaal niet vertrouwd met andere programma's, dus daar kan ik ook geen tips of handige weetjes over vertellen. Dus hou dat even in gedachten bij deze video dat ik het helemaal heb over Premiere Pro. De eerste tip is werk georganiseerd. Het kan heel snel een chaos worden in je Premiere Pro projectje. Ik heb daar een aantal handige tips voor. Bijvoorbeeld werk met bins of kleine mapjes in je Premiere Pro. Je kan ook eerst al in Windows Verkenner een mappenstructuur maken en dan gewoon heel die folders importeren. Maar ik vind het leuk om gewoon altijd dezelfde bins aan te maken in Premiere Pro. Voor mijn YouTube-video's of andere projecten, eigenlijk al mijn video's in het algemeen, maak ik altijd 3 standaard bins. Ik maak een bin footage, daar steek ik al mijn beelden in die ik heb gemaakt. Ik maak een bin audio, daarin steek ik alle muziek, alle audiofragmenten die ik nodig heb om te gebruiken bij de video. En ik maak een bin extra, waarin dat ik dan extra dingetjes, zoals bijvoorbeeld mijn logo. Als mijn logo op de video moet komen, steek ik daar mijn logo in. En allemaal andere extraatjes die niet in de andere mapjes thuis horen. Hoe dat je die bins noemt of welke naam je ze geeft, het maakt absoluut niet uit. Maar zorg gewoon voor een aantal mapjes. En blijf ook consequent al je bestanden in het juiste mapje importeren. Dan gaan we over naar een tweede tip. Mensen die regelmatig video's van mij kijken, weten dat ik heel graag werk met slow motion. Ik gebruik namelijk door in de bibliotheek zelf de bestanden die ik in slow motion wil zetten, die selecteer ik. Ik doe dan de rechtermuisknop en ik klik op modify. En dan bij Modify klik ik op Interpret Footage en dan pas ik de framerate aan naar 25 frames per second. En dan gaat hij dus je beelden omzetten in slow motion. Daarnaast film ik ook alles uit de hand, want ik zeg het, ik ben echt nog maar net begonnen met video. Ik heb nog niet echt de tijd en het geld gehad om te investeren in bijvoorbeeld gimbals en stabilisatie. Dingen om mijn beelden mooier te maken. Ik heb dan heel vaak voor dat mijn beelden nog een klein beetje shaky zijn. Als ik ze in slow motion zet, valt het al iets minder hard op. Maar je kan dan het laatste shaky in je beelden nog compenseren door daar een warp stabilizer op te zetten. Een derde tip die ik jullie wil meegeven is om op de beat te editen. Het lijkt misschien een beetje voor de hand liggend, een beetje zoals alle tips in deze video's. Maar dat maakt echt een enorm verschil aan je video's. Ik vind het de fijnste manier om gewoon eerst mijn muziek uit te kiezen. Dus sleep die muziek dan naar mijn tijdlijn en dan ga ik gewoon eerst een paar keer luisteren. Ik probeer op te merken waar er zo'n belangrijke beats zitten. Waarop ik dan een beeld kan laten verspringen of een bepaald effect kan toevoegen. En dan geef ik eigenlijk markers op alle belangrijke punten. Het voordeel van die markers is dat die eigenlijk een beetje magnetisch werken. Dus als je een bestandje, een clipje op je tijdlijn sleept, gaat die automatisch naar de marker toetrekken als je daarmee schuift. Als ik één keer die markers juist heb gezet op altijd zo een beat, dan hoef ik daarna niet meer echt super aandachtig te luisteren, maar weet ik dat ik die clip op de juiste plek in de muziek heb gezet. Een vierde tip die ik kan geven is om je bestand regelmatig te renderen. Als heel veel clips in een tijdlijn zit en je zit echt ingewikkelde edits te doen, dan kan het wel eens zijn dat je tijdens het editen dat je video constant vastloopt, dat je programma vastloopt, dat je de kwaliteit moet aanpassen naar bijvoorbeeld 1/4 om het deftig te kunnen bekijken. Maar wat dat hierbij helpt is om je regelmatig je hele tijdlijn even te renderen. Dat kan een aantal minuutjes in beslag nemen, dat is eventjes vervelend dat je dat tussendoor moet doen. Maar nadien gaan je beelden ook vlotter laden en ga je ook je video vlotter kunnen bekijken. En tenslotte een vijfde tip die ik kan meegeven. Eigenlijk niet echt een tip, maar ik denk dat het misschien ook nog wel relevant is dat ik gewoon even mijn export settings meegeef. Dus als de video volledig klaar is, op welke manier dat ik die dan exporteer. Ik zet mijn video altijd op H264 en dan pas ik... balkje daaronder pas ik aan naar YouTube 1080p.
Mijn camera filmt ook in 1080p, dus dat is perfect, dat komt perfect overeen. En op die manier krijg ik de beste kwaliteit eruit. Ten slotte geef ik ook altijd mijn video's een naam. Ik heb daar niet echt een speciaal systeem in. Mijn vlogs nummer ik gewoon en de video's noem ik gewoon zodanig dat ik altijd direct weet, ah ja, dat is die video. En tenslotte klik ik dan op exporteren en laat ik de video gewoon rustig zijn gang gaan. Zoals ik eerder al zei, ik ben absoluut geen videoprofessional. Dus ik geef jullie gewoon mijn tips mee en hoe dat ik tot hiertoe aan mijn video's edit. Als jullie na het zien van deze video nog een tip voor mij hebben of zeggen van hey, kijk, die export settings kan je beter nemen of op die manier kan je nog beter slow motion toepassen, laat het gerust weten in de comments hieronder. We kunnen alleen maar van elkaar leren. Alleszins heel erg bedankt om te kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie er iets uit hebben geleerd en dat ik jullie een beetje op weg heb kunnen helpen. Als jullie dit een leuke video vonden, geef gerust een duimpje omhoog. Tips, tricks of opmerkingen of weet ik veel wat, laat het gerust achter in de comments hieronder. En dan zie ik jullie heel graag opnieuw in een nieuwe video.